we nu naar Nederland. Want qua muziek, we steken weer, we pakken het vliegtuig en we gaan weer naar Nederland. Ja. Welke groep is de eerste groep waar je bij aansloot? Dus na de optredens met Kaseko Masters uiteraard. En in Nederland, de eerste persoon die mij had benaderd was Fer. Fer spelen. Fer was de gitaarman van Kaseko Master. Oké. En hij was in Nederland gebleven? Hij was ook in Nederland gebleven. Fer en Richinel, een goede vriend, was gitarist. Hij speelde ook in Kaseko Master. Ja. Dus die twee, toen hebben we elkaar gewoon een afspraak gemaakt van nou, we gaan verder met een eigen groep. En dat was Magic Song. En meneer Lagadou was de leider van de groep. En dat was Kaseko? Kaseko, ja. Oké. We hebben maar voor mij 1 maxi-single opgenomen. Oké. En is er een bekend lied daaruit of nee? Ja, ik hoor nou, ik hoor voor het eerst van Magic Song. Ja. Mijn god. Misschien moet ik contact opnemen met meneer Lagadou. Misschien heeft hij nog die maxi, ik weet het niet. Oké. Dan zal ik ervoor zorgen dat je dat krijgt. Ja, oké. En Maggie Song, ja, was maar nog een jaartje nog, voor mij niet eens een jaartje. Je weet hoe het, ik was ook pas in Nederland, dus. En toen kwam dat was Masterblaster, dacht ik. Oké, en hoe ging dat? Was Masterblaster al opgericht? Of nee. Ging je, dus oké. Nog niet opgericht. Kun je dan vertellen hoe het werd opgericht? Nou, ook een mooi verhaal. We vertellen hier alleen mooie verhalen. Ja. Ik weet niet hoe. Nee. Weile Simpson, basement van Masterblaster. We speelden ergens naar me toe van Lappie is bezig een paar minuten zoeken. Wat denk je? Toen heb je gezegd, oké. Omdat het ging niet zo goed meer met Maggie Song. Oké. Zo is het gegaan. Ja. En toen zei Stin, is goed. Nee, Weile Simpson zei, geef me je nummer. Weet je, dan geef ik het door aan Lappie. Zo gezegd, zo gedaan. Toen zei Lappie tegen mij, ik heb een paar mannen nodig, man. We zijn nog niet compleet. Maar als je komt, dan heb ik nog 2 andere zangen, dan zijn we compleet. Het is goed. Dus het initiatief kwam van Lappie? Ja, zonder meer. Okay. Yes. Zonder meer. Ja. Hij was eigenlijk de motor. Van La Parra, hè? Ja, van La Parra. Ja. Iedereen noemt hem Lappie. Ja, dat is een meer bekende naam. Ja. Lappie. En zodoende heeft hij mij gezegd, nou, ik heb een geweldig man in de groep. Dat weet van een wijle Reini Vallis. Heel goede gitarist. Ja, hij was een heel goede gitarist, Reini Vallis. Hilversum als trompetist. Natuurlijk La Parra als saxofonist. Saxofoon. Ja. En dan heb je Buru, Skrantjema, Buru. Oké. Ja. Oh ja, die, ja. En Frank Wijngaarden als drummer. Oké. Ja, dan had je ook Roy Peruti, Michael Peruti. Die de zangers waren. Oké, dus 3 zangers. Ja, 3 zangers. Oké. En dan had je nog een jongen, een Maracaman, maar die ken ik niet meer. Oké. Ja. Dus zo en speelde en de Scratchyman was? Was er een Scratchyman? Die Scratchyman was Buru. Oh ja, was Buru. Oké, ja. Omdat je zegt maraca, dus de opstelling was maraca. Er was geen conga erin. Nee, Oké, dus scratchy, drum en gitaar en bas. En bas, saxofoon, trompet. Ja. Oké, en zang. Kijk, als je naar dat was de beginopstelling. Ja, als je naar die maxi-single kijkt van als je mijn vingertje wijst. Dat was Masterblaster. Oké. Ja. Oké. Maar ja. Dat is de eerste LP van... Nee, dat is de tweede. En wat was de eerste? De eerste is Biddy the Sick. Oké, maar was dat een LP of een single? Was een maxi-single. Maxi-single, oké. En ook die tweede was ook een maxi-single. Oké. De derde was ook een maxi-single. Dus alleen maxi-singles, ja. Oké. Maar, dus waar werd er dan geoefend? Nou, dat is ook een mooie. Als ik zeg, we hebben nooit geoefend. Dan misschien, nee, we hebben nooit geoefend. Dus er was geen studio waar jullie oefenden? Nee. Jullie kregen... Oké. Laat me het anders formuleren. We hebben wel geoefend, maar dat was omdat we de studio in moesten. Ja, om de nummers op te nemen. Oké, ja. En dat deden we bij Rotterdam station. Ja, oké. Maar dus Masterblaster was een band opgericht in Rotterdam. Dus een Rotterdamse kassie. Ja, zonder meer. En jullie eerste optreden, weet je dat nog? Waar jullie voor het eerst hebben opgetreden? Ja, er was een tent aan de Binnenweg. Oké. Nou, dat ken ik niet. Nee, maar daar hebben we als
En over welk jaar praten we nu? Dan praat ik over jaren 81, 82? 81. Oké. Dus 81. tegen die is Masterblaster opgericht in 1981? 81, ja. Oké. Ja. Oké. En daar hebben we de eerste keer opgetreden. Het was eigenlijk een paidans, je weet hoe het gaat, zo bijlen. Ja. En het was bomvol. Oké. Ik dacht tegen mezelf, nou, we hebben niet eens heel veel gespeeld. Ja. Maar het opvallende nummer was Bedi de Seki. Bedi de Seki, ja. En iemand zegt Muriel, een Tori van Muriel in dat lied, toch? Is in dat lied, toch? Die Bedi de Seki. Muriel, Peda of zo? Ja. Wie is die stem? Is Michael Perotti. Oh, oké. En wie geeft antwoord? Ja, Roy Perotti. Oh, oké. En wie geeft hem antwoord? Michael Perotti. Ik dacht echt dat het een vrouw was. Dus, hoe gaat het weer? Is er naam in de zaal die Muriel heet? Oh, we maar strek naar je wacht yang boom biji ti kamo fodoro. Maar was man spang alas mij tang Master Blaster naman. Daardoor zei je wacht die dan gewoon boom biggie tiki. Ja. Monaki Sorry hoor. Klopt. Ja, oké. Nou, dat was gezellig. Ja, oké. zonder- En wie schreef de nummers? Nou, mijn nummer zelf heb ik zelf. Oh, zelf geschreven? Ja. En die Amsterdam. Bedi Desiki bijvoorbeeld? Bedi de Seki. Ja, ik weet niet. Hebben de Perotis dat geschreven? Ja, volgens mij. Ja, oké. Perotti. Ja. Want schreven Lappie nummers of schreven jullie gewoon de Ja, nummers? Lappie bracht meer een soort verandering in die nummers. Oh, oké. Ja. Een Vooral beetje die- arrangement, juist, vooral kind of die like, ja. Nederlandse deuntjes. Ja, Lappie oké. kwam daarmee. Ja, En het paste precies in het profiel. Dus, oké. ja. Oké, en die Amsterdam dan? Want dat is ook een Die van Amsterdam de heb ik zelf ja. Dus zelf geschreven. wat was de inspiratie voor dat nummer? Nou, was meer voor die grote jongens. Ja. Nee, hoe Kun zeg je een ik stukje dat? zingen? Want voor de mensen die natuurlijk niet weten hoe Amsterdam klinkt. Sorry. Dimi gona Amsterdam, master boy geno. Dimi gona strana kondre mani pipure. Dus ik had eigenlijk geen 1 op het 0 over het nummer. Ik heb het wel geschreven. Ja. Maar ik wist niet dat dat nummer zo'n effect zou Ja. brengen. En tot mijn verbazing, na de opname, heb ik het nummer in Belmer gezongen. Oké. En je weet, toen de tijd had je die grote jongens onder die Surinamers in Belmer. En je moet nagaan, die mannen waren allemaal mannen van Amsterdam. En ik heb nog eentje nog in mijn hoofd. Toen kwam hij naar me toe. Toen zei hij tegen mij, dit is het nummer van ons allemaal. Dus als je komt zingen, krijg je geld. En zo gezegd, zo gegaan. Zodra Masterblaster in Amsterdam was, dan komen ze naar me toe. Hier, 100 gulden. En 100 gulden was toen de tijd ook veel geld. Ja. Maar ik wist niet eens dat het nummer Amsterdam zo'n hit zou worden. Dat wist ik niet. Oké. Achteraf, dan ga je zeggen. En dan hoor je, ik heb het over die grote jongens onder die Surinamers. Ja. Want daar zag ik Surinamers in de jaren 80, werden de meeste met een Jaguars. Ik dacht in mezelf, hoe kom je aan dat geld? Het geld, ja. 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 En dat was de nummer van, als je zegt Amsterdam, dan weet je het. Wie van die was ook populair zonder meer. Maar Amsterdam was het nummer voor die grote Voor jongens. ja. En zo is het ontstaan. Van welk jaar is Amsterdam? Ook 1981. Oh, oké. Oh, dat is vrij vroeg. Ja. Het begin van de Masterblaster. Oké. Masterblaster staat ook bekend om de Montunu-stijl. Ja, maar dan was ik niet meer in de groep. Oh, oké. Dan we skip that. Waar heb jij, hoe lang heb je gezeten in Masterblaster? Nou, maar dat is vragen. Ongeveer 1,5 jaar. Oké, en waar heb je allemaal opgetreden met ze? Poeh. We spelen 7 dagen per week. Echt waar? En daarmee kon ik het combineren met mijn werk en mijn Ja, studie. en studie, ja. Ja. We spelen Oké. 7 dagen. Sommige dagen dan zeg ik tegen wat sorry. Maar de Kaseko was dus zo populair in Nederland toen dat Vreselijk. jullie 7 dagen per week moesten optreden. Ja. Dan had je Masterblaster, Ja. Caribbean Combo, Ja. Vian Combo. Ja, via Combo. was er ook. Ja. Yes. Ja. En kort daarna Ja. kwam Exmo Star. En dat was ook een bom. Ja. Toen had je het lied, maar van Exmo Star. Toen kreeg je het lied van Ette Pette. Ette Dat was Pette, gelijk een bom. ja. Dat is gelijk een bom. Ja. Dus eigenlijk was de Kaseko toen in de jaren 80
Het was gewoon niet weg te denken uit de Nederlandse muziekscene. Het was een heel ander stijl, weet je. En hoe kwam dat eigenlijk dan? Waarom werden Kaseko zo populair toen daar? Nou, volgens mij, mijn idee. Dus het was meer een... Hoe moet ik het zeggen eigenlijk? Het was meer een trainingsnummer. Een jamnummer. Voor gewone normale Nederlanders, weet je. Want je moet nagaan, die Nederlanders waren gek op die Kaseko. Het was een soort van, je gaat trainen. Je danst, maar je traint. En volgens mij idee hoor, dus zo heb ik het eigenlijk bekeken van, nou, er zat speciale dus effect erin. Waardoor, als je klaar bent met dansen, dan hoef je niet eens meer te trainen of op te zoeken. Ja. Maar oké, in de eerste instantie neem ik aan dat er veel Surinamers op die dansjes waren. Ja. Maar naderhand veranderde dat. Heb je ook een idee hoe dat gebeurde? Nou, en daarmee zit ik tot de dag van vandaag. En ik zeg het altijd, ik heb in Masterblaas gespeeld, ik heb verschillende groepen gespeeld. Achteraf hoor je van, nou, die mannen hebben gewoon een puinhoop gemaakt van de pen, anderen nemen chuku achteraf. Maar ik heb me nooit daarmee bezig gehouden. Bij mij was het meer van een soort gewone sport. Ik had mijn vaste baan. Ik had mijn eigen huis. En ik kon het niet maken om mijn vaste baan en mijn eigen huis aan de kant te zetten voor alleen maar om op de podium te staan. Ja. Maar dat wist Lappie ook. En hij heeft het altijd gezegd van, Frans, ik heb respect voor je. Dus, je komt musiceren, dan ga je naar huis, dan ga je douchen, dan ga je weer naar je werk. En na je werk dan ga je weer studeren. En de volgende dag kom je weer musiceren. Een beetje af. Ik zeg ja. Ik was jong, dus ik had gewoon ook energie om dat te combineren. Ja. Het totale misverstanden binnen de Kaseko-wereld, wat je net vroeg, had meer te maken met geld. Hoezo geld? Oké. Is niet de bedoeling dat ik iemand naam naar voren ga halen, omdat ik heb me nooit daarmee bezig gehouden. En dan hoor je van de ene verhaal naar de andere van nee, ze zijn vandoor gegaan met dat geld. Maar ik ben de laatste persoon die iemand zou gaan betiktigen van je hebt me niet betaald. En dat zeg ik altijd van Lappie is daar, ik kan nooit vinger naar hem wijzen van je hebt me niet betaald. Ja. En Lappie heeft me nooit een dag slecht behandeld. Ja. Ook Robbie Krols ook niet. Ja. Die man heeft mij altijd betaald. Oké. Achteraf hoor je wel bepaalde verhalen. En je weet hoe het gaat. Oké. Dan zeggen bepaalde mensen spelen niet meer. En Frisse was eigenlijk de manager van Masterblaas. Oké. En Frisse had me ook, tenminste Frisse heeft me gebeld. Zei tegen mij, Frans, kan je naar me toe komen? Ik zeg, ja, natuurlijk. En dat was die maxi-single van Masterblaas. Ik bedoel, Wie van de Drie. Oké. Ja, Wie van de Drie had veel geld opgebracht. Ja. Toen zei Frisse tegen mij, kom zo dag bij me. Ik heb iets voor je. Ja, oké, is goed. Zo gezegd, zo gedaan. En Frisse gaf me die dag van 2500 guldens. Alsjeblieft. Die zei tegen mij, dit is van jou, van Wie van de Drie. Ja, dat is dik. Thanks. Ja. Ja, thanks. En daarna heb ik gezegd van, ik heb zoveel verhalen gehoord van andere mannen. Ja. Wijle Frisse zal ik nooit beschuldigen. Ramon Lapara zal ik ook nooit beschuldigen. En zo is door het verhaal is het uit elkaar gegaan. Oh, jammer. Ja. Maar jij hebt dus gezongen op 2 van de maxi-singles van... Ja, dus 3. Ja. Oké, dus die Berry de Seki. En daarop heb ik Jimmy Wabosi gezongen. Oké. En een stukje van Berry van Jimmy Wabosi. Kijk, je neemt wel een maxi-single op. Je zingt wel een lied erop. Maar je gaat meer vanuit van, is voor het publiek. Ja. En tot mijn verbazing, een keertje speelden we... Nee, dat was als je mijn vingertje wijst. Opname in Hilversum. En toen kwam mevrouw Gerda Haverton naar me toe. Ben jij op die video te zien die nu ook op internet is van die vinger? Ja, als je mijn vingertje wijst. Ja. Oké, waar jullie camouflage pakken aan hebben. Precies, ja. Ik dacht echt vroeger dat jullie militairen waren. Toen ik dat ding voor het eerst zag. Nee.
Ja, ik was jong toen ik die video voor... En I'm like, maar sinds wanneer zijn er militairen lid van Master Blaster geweest? Je weet die tactic was voor militairen. Is dat daar de reden waarom jullie toen... dat was de reden. Dus eigenlijk maakten jullie een statement met die militairen pakken? Ja, want eigenlijk was niets aan de hand. Ze hadden gewoon de macht overgenomen. Ja. Daarna begon het de hele joegoe. Ja, maar waarom hadden jullie specifiek dat aan? Waarom hebben jullie besloten om dat aan te doen? Nou, Lapi kwam met het idee. Ja. Lapi en voor mij Frank Wijngaard ook. Oké. Frank Wijngaard zat ook in dienst toen de tijd. En zodoende is het al ontstaan. Oké. Maar ja, dat vond iedereen. Ja, ik vond het ook leuk. Weet je, dat was ook militaire. En toen heeft Lapi ook gezegd van, nou, we plegen geen militaire coup. Maar we plegen wel een muzikale coup. Oh. Dat was een mooi statement wat hij heeft gemaakt. Ja. Oké. Zo is het gegaan. Ja. Maar dat nummer is ook een cover, hè? Van een, is een cover. Van de Nederlands nummer. Oké, en daar hebben jullie dus een beetje Cassico-achtige versie van gemaakt. Want het is niet volledig Cassico, het is een beetje... Ja. Maar dat bedoel ik met Lapi dan. Ja. Lapi heeft altijd iets oké. Maar je zou vertellen over toen jullie de opnames zouden gaan doen in Hilversum. Hoe ging dat? Nee, ja. En toen kwam mevrouw Havertong, ja. Toen zei mevrouw Havertong tegen mij: hoe heb je dat lied gezongen? Mijn god, van Jimmy Mabosi. Oh, jongen, ik ben zo gek op dat lied. Hij gaat ook in ene bedrijf. Ik heb dat lied alleen maar gezongen, nee niet. Ja. Achteraf, dan hoor je ook andere mensen van. Je hebt het zo in mineur gezongen, is onvoorstelbaar. Oké. Was zo liefdesvol. Ja. Nou, zo zie je maar. Ja. Weet je nog ter gelegenheid waarvan jullie die opnames hebben gemaakt in Hilversum? Of werden jullie gewoon uitgenodigd om voor de televisie? Om in de televisieshow te zingen? Ja, is uitgenodigd. En ik weet niet wie had het geregeld. Ik weet niet of Rena Song was het toen de tijd. Oké. Ik weet niet precies meer. Maar ik weet het wel. En dat was het enige nummer wat jullie hebben gezongen? En dat was de enige nummer. En daarna werd het gewoon, je weet dan, overal bekend in Nederland en Europa. Ja. Dus, en dat was ook, ik zeg het altijd, de bom ook. Dus, en iedereen, Master Blaster. Toen begonnen we. Dan komt weer wie van de Ja. Oké, waarom ben je uit Master Blaster gestapt? Nee, omdat die groep ging uit elkaar. Oh, de groep. Is de groep zo kort bij elkaar gebleven? Ja. Maar Lapi ging wel verder. Wel verder, ja. Met die andere man. Oké.